Mas verwacht je loto un ko bom, pero no assim na manera maar je nabi support na yunang, nabi ko plaats, nabi ko miembo chincha eigenlijk ko tata tremendo. To het is un dia largo, pero na support te final. Hoe hebben jullie dit precies georganiseerd samen om dit zo een succesvol evenement te kunnen hebben? Ja, kijk, Jermaine en ik zitten dagelijks gewoon te brainstormen met ideeën. En ja, we kwamen gewoon met het idee van we gaan een back-to-school toernooi houden voor alle kinderen die een schoolpakket kunnen ontvangen. En ja, we zijn gewoon met het idee gekomen en Sunbelt, we hebben aangeklopt bij Sunbelt en Sunbelt kwam meteen met een heel goed plan. Dat gaan we gelijk doen. En ja, zoals je hebt gezien vandaag is het gewoon goed gegaan. Alle kinderen hadden plezier, de ouders deden goed mee, fanatiek, de coaches. En ja, dat is waar we het voor doen. We geven terug aan de community, aan de kinderen. Gewoon een leuke tijd bezorgen. Jermaine, maneira que evento que ensina tão exitoso nos povoar, mas tem tipo como é que ensina que tem futuro para muito não? Seguro, me quer assistir aqui para hobby de muito na boneiro. O que nós assim com tas, anto com um básico de escola, para não somente para muita de necessidade, para gewoon doen een costback na emotie na anto. Dank Deus, nós que bisa dank na Sunbelt com a confiança com o plano aqui, anto que tá meta pensa mesmo com para doen back na comunidade de Bonaire. Anto sino tem parte futebol, e com nós estima mais. Tu rena vai cas com medalha, ou na vai com prijs na individual, ou copa na kuna hai na mira wow, muito na kuno afaba kuna também prêmio individual a Ghana, dus tu rena tá ganador na Sunbelt Back to School Cup, anto nós espera nos passes aqui com mais idade não, anto outra companhia grande tá muito bisa wow, você aqui com porta companhia tem bom número, mau número, bem sei que nós teremos projeto, quando nós estamos ajudando muito, então se é muito ganha na final, então ganhar sowieso, com o baby.